We are talking about replacing an entire industry that's $100 billion worth, with in fact millions of people working in it. We hebben nu eindelijk genoeg wetenschappelijk bewijs dat het ook werkelijk beter is dan conventionele elektronica. Het wereldwijde probleem van elektronisch afval is dat er veel te veel wordt gemaakt. 62 miljoen ton per jaar en slechts 22% daarvan wordt fatsoenlijk gerecycled. Printed electronics, as the name says, is about printing of electronics and electrical circuitry on any material basically. Het is vooral goed voor toepassingen waar dat een standaard harde PCB niet handig is. Een PCB-bordje kun je bijvoorbeeld niet op je lichaam plaatsen en dan comfortabel sporten. Geprinte elektronica is echt een fantastische technologie. Dat gaat veel verder dan wat conventionele elektronica kan. Het is dunner, het is meer flexibel, je hebt meer vormvrijheid. Je kunt het makkelijk opschalen qua maakbaarheid. And that makes the application possibilities enormously broad. But also by selecting the right materials, you can also fully recycle at the end of life. And this is the core USP of printed electronics. Dit is een stuk PET met geprinte elektronica waaronder dus zilver inkt. En dit design wordt gebruikt om eigenlijk te kunnen testen of dat we gerecyclede producten kunnen gebruiken. Maar ook of dat we dus de elektronica na gebruik weer uit elkaar kunnen halen om de verschillende onderdelen ook weer te kunnen recyclen. Als je bijvoorbeeld kijkt naar de zorg van de toekomst, kunnen we met behulp van health patches, die we dus maken met printed electronics, mensen eerder naar huis sturen, maar ze wel nog steeds goed blijven monitoren. Traxon is a spin-off from TNO. They're about 4 years old. Traxon's mission in the world is to take TNO's technology from lab scale to production scale, thereby enabling sustainable electronics. And our mission is to get to a stage where we can replace 10% of the PCBs with our technology by 2033, worldwide. Het ontwerpen en het maken van de elektronica is super technisch, maar de toepassingen, ja, dat is super mens natuurlijk. Uiteindelijk ben ik dit wel aan het doen om echt voor de mens iets ook te betekenen. Ik denk dat je zeker kunt stellen dat wij uniek zijn in wat wij nu hebben gerealiseerd op Sustainable Electronics. TNO has been a founding stakeholder and still our strong strategic partner and technological partner. So we have a certain set of technologies that translates from lab to fab already, but we keep creating new technologies together with TNO to keep ahead of the curve. Alles wat we doen is nieuw en dat is super uitdagend.